Bij basisschool De Wereldboom hier achter mij beginnen ze vandaag met een race, de zogenaamde e-waste race. En om uit te leggen wat dat nou betekent, zijn we hier op bezoek. Dat betekent eigenlijk 10 scholen in Zeeuws-Vlaanderen die meedoen met een race om zo goed mogelijk eigenlijk bewustzijn te creëren rondom elektronisch afval. Want wij creëren steeds meer elektronisch afval wat slecht ingezameld wordt en apparaten die in de kas verdwijnen die niet gebruikt worden. Dus daar gaan we lekker mee aan de slag. De kinderen leren over dat we eigenlijk minder spullen moeten kopen, dat we veel spullen tweedehands moeten kopen en repareren. En alles wat overblijft, wat kapot is, dat gerecycled moet worden. E-waste race is een soort van wedstrijd onder scholen binnen Zeeuws-Vlaanderen. En de kunst is dat de kinderen zoveel mogelijk elektrische apparatuur ophalen, om die dan te hergebruiken of in ieder geval op een fatsoenlijke manier te recyclen. Ja, toch wel belangrijk om de kinderen daar wat meer van op de hoogte te brengen. Zeker weten, jong geleerd is oud gedaan. Ja. Dus als je het vroeg kunt aanleren, dan hopen wij natuurlijk wel, wij ondersteunen dit ook van ganser harte, dat de mensen er later ook goed over nadenken in betreffende koopgedrag en hergebruik en eventueel verdelen of herbedelen binnen de familie. Ze kunnen punten verdienen met allerlei opdrachten die ze doen. En dan kunnen ze ook nog dus een mooie geldprijs winnen als zij de e-waste race winnen. Alle apparaten die ze inleveren krijgen ze punten voor. Zetten ze misschien iets op marktplaats, krijgen ze ook punten voor. Iets laten repareren. Het is allemaal punten waard. En zo proberen alle scholen dus zoveel mogelijk punten te scoren om die mooie hoofdprijs te winnen. Ja, dat wedstrijdelement, dat zet de kinderen misschien toch wel weer extra in, hè? Ja, dat helpt altijd heel erg goed. Het gaat natuurlijk om de boodschap die wij over willen brengen. Maar de wedstrijd helpt heel erg ook om andere mensen te motiveren. Want ze mogen iedereen vragen om hulp. Dus heel het dorp, heel de familie, iedereen mag hun helpen om zoveel mogelijk punten te scoren. En zo willen we eigenlijk zoveel mogelijk mensen bereiken, zodat we allemaal beter met ons e-waste om kunnen gaan. De eerlijkheid gebiedt mij te zeggen dat wij dat zo goed en zo kwaad als mogelijk doen. Ik heb toevallig een klein beetje kennis van elektriciteit, dus ik ben nogal redelijk goed in dingen te herstellen. Oké, dus er wordt wel eens wat gemaakt bij jullie thuis? Absoluut, zeker weten. Ja. Het is vaak zonder om weg te gooien. Ik heb het ook al eens een keertje gehad. De hekkenschap was kapot, maar ja goed, er was een klein tandwieltje binnen, een nieuw tandwieltje besteld, dan kon hij weer verder.